Voilà, goedenavond iedereen. Bienvenue aux collègues du CM, aux députés de la commission économie. Bienvenue à Monsieur Thomas et aux représentants du secrétaire d'État Tracht. En welkom aan alle collega's van Unizo. Ik wil jullie allemaal bedanken om hier vanavond aanwezig te zijn. Het is heel wat en ik ben ook heel blij dat jullie bij de gelukkigen zijn die niet in quarantaine zijn vanavond. Ik wil mezelf even voorstellen als de nieuwe voorzitter van Unizo Brussel. Ik ben samen met mijn echtgenoot Bart zaakvoerder van wasserij en droogkruis Gansory. Dus nous sommes une société familiale qui a été fondée en 1947 et qui a été reprise par mon père en 1982. En 2005, mon mari et moi-même, nous avons repris l'entreprise et nous avons continué à développer les activités. Dus wij hebben 2 ateliers, waarvan 1 gelegen is in Ganshoren, dus waar de wasserij gevestigd is, en dan 1 in Zellik, waar we enkel droogkuis doen. Dus wij zijn gespecialiseerd in de reiniging van het linnen van dus privélinnen, maar wij werken tevens voor bedrijven, de horeca, overheidsinstellingen, gemeentes enzovoort. En sinds enkele jaren hebben wij ons ook gespecialiseerd in de reiniging na brand. Dus ik stap als Unizo-voorzitter in de sporen van Bernard Walravens, die wel onder jullie is vanavond, en die voorzitter geworden is van Unizo Vlaams-Brabant en Brussel. Bernard, ik wens je veel succes met je nieuwe uitdaging en ik ga mijn best doen om deze functie even goed in te vullen als dat jij altijd gedaan hebt. Het is me dan ook een groot genoegen om de komende jaren mee aan de Unizo-kar te mogen trekken in Brussel. En ik wil hierbij al de mensen van Unizo Brussel bedanken voor het vertrouwen dat ze mij schenken. Vanavond zou ik willen enkele aandachtspunten en prioriteiten van Unizo Brussel voorstellen. Dus het eerste is eigenlijk, wat is het belang van de ondernemers van de transitie naar een duurzame economie? Dus een gezonde ondernemer is een duurzame ondernemer en omgekeerd ook. Als de ondernemers in Brussel niet gezond zijn, dan kunnen ze ook geen deel uitmaken van een transitie. En daarom vind ik dat de Brusselse overheid voor een gunstig ondernemingsklimaat moet zorgen, zowel op vlak van mobiliteit, aanbestedingen, energie en zoveel meer. Je pense que si la ville est bonne pour un entrepreneur, l'entrepreneur de son côté peut être bon pour la ville. Nous ne pouvons pas oublier leur intérêt. Les entrepreneurs locaux créent des emplois, fournissent une gamme de biens et services locaux et contribuent à une vie active en ville. Het is voor mij dan ook heel belangrijk dat de lokale economie te versterken, winkelhieren dus, maar dan ook voor de overheid. Niet alleen voor de ondernemers, maar ook voor de overheid. Dus op het vlak van openbare aanbestedingen laat Brussel voor mij veel kansen liggen. We zouden veel meer moeten kiezen voor Brusselse samenwerkingen. De overheid die zou perfect kunnen kiezen voor Brusselse ondernemers, zonder de wet op de openbare aanbestedingen te overtreden. We moeten echt afgeraken van een overheid die zelf kiest voor leveranciers ver buiten Brussel, maar ondertussen toch het lokaal consumeren predikt. Alors, un autre point qui est très important, c'est la diversité. Le jour d'aujourd'hui, ça reste inacceptable qu'un nom de famille pourrait être un obstacle à l'obtention d'un emploi. Une vision telle qu'elle ne nous amènera nulle part dans le futur. We trachten daarom voluit de kaart van het inclusief werkgeverschap, waarbij we de voordelen van het omarmen van diversiteit benadrukken. Verder zou ik het willen hebben over het Brussels bashen. En dit heeft lang genoeg geduurd en heeft geen enkele meerwaarde. En is alleen maar negatief voor onze economie en zeker voor onze handel. Vandaar dat ik zou graag hebben dat de troeven in Brussel veel meer in de verf zullen gezet worden de komende jaren. Ik wil Brusselse ambassadeurs zien en ik kijk er naar uit om met onze collega-ondernemers, zowel uit Brussel als uit de rest van Vlaanderen, te verwelkomen en ze mee op sleeptouw te nemen. Want Brussel heeft veel meer te bieden dan we kunnen denken.
Dan tot slot wil ik ook het belang van samenwerking benadrukken. Coopérer avec des administrations régionales et avec des organisations, partager les mêmes idées, mais aussi engager un dialogue avec d'autres organisations, afin de coopérer davantage au lieu de se dresser les uns contre les autres. Daarbij denk ik dat de samenwerking met lokale handelaarsverenigingen van groot belang zijn. Afgelopen maandag presenteerden we tijdens de ronde tafel een eerste memorandum met de handelaarsverenigingen aan de Brusselse staatssecretaris die bevoegd is voor economische transitie, Barbara Tracht. Al deze verenigingen kennen het terrein beter en staan dichter bij de lokale handelaars. We verwachten van de handelaars en de politiek. De verwachtingen van handelaars en de politiek zijn erg hoog, maar de middelen en de vormen van samenwerking zijn niet op hetzelfde niveau. We vragen dat er met een andere bril gekeken wordt naar deze lokale verenigingen. Ze zijn niet alleen nuttig, maar ook onmisbaar voor de lokale economie. En daarom vragen we voor hen ook een meer structurele ondersteuning om ervoor te zorgen dat het potentieel van de verenigingen beter benut wordt. Un dernier point, je pense qu'il me reste uniquement à vous remercier beaucoup pour votre participation et votre présence et pour l'intérêt que vous portez dans notre organisation d'Uniso Bruxelles. En ik hoop ook dat ik jullie heel snel in levende lijven mag ontmoeten. En verder rest er mij nog jullie enkel een prettige avond toe te wensen. Dank u wel.